Hallo Bandung. Het oude moedertje stond bevend in het telegraafkantoor. Vriendelijk sprak de ambtenaar juffrouw, aanstonds geeft Bandung gehoor. Trillend op haar stramme benen greep ze naar de microfoon. En toen hoorde zij, o wonder, zachte stem van haar zoon. Hallo, Bandung, ja moeder, hier ben ik. Dag liefste jongen, zegt ze met een snik. Hallo, hallo, hoe gaat het ouwe vrouw? Dan zegt ze alleen, ik verlang zo erg naar jou.